We liggen hier met drie verenigingen, heel tevreden. De Zeil- en Motorbootvereniging, de oudste en de grootste. Dan is er de Deventer Watersportvereniging en de Sloeproeivereniging Daventer Portu. De Deventer Watersportvereniging is een vrij informele club die gezamenlijk de watersport bedrijft. Alles is ook door de leden zelf aangelegd. Daardoor hebben we ook een hele leuke sfeer binnen de vereniging. Zomer 2013. De jachthaven in de Zandweertsplas bij Deventer ligt er wat slaperig en afwachtend bij. Er hangt iets in de lucht. In de herfst, winter en het voorjaar van 2014 werd de plas in het kader van Ruimte voor de Rivier vergroot en verlengd om te kunnen functioneren als nevengroep. Wat wij hadden was zelf gemaakt, dan wel zelf ontworpen met een behoorlijke stabiliteit van de stijgers. En dat geeft ook weer een ander gevoel als je het zelf hebt gemaakt door de jaren heen, zelf hebt vernieuwd, dan als je nu iets mooi nieuws in de schoot krijgt geworden. Met de uitbreiding van de plas werden ook de watersportfaciliteiten afgebroken en kregen een andere plek. Zo ontstond de mogelijkheid tot de aanleg van een compleet nieuwe jachthaven. Mogelijk gemaakt door overheden en Ruimte voor de Rivier. Ondertussen ging Boskalis door met graven en baggeren. Een zandzuiger werd ingezet en langzaam kwam de verlenging aan de noordzijde van de plas in beeld. Adrie, dan druk je hem ietsje verder naar de Hansbrug. Ook de watersportverenigingen gingen mee in deze stroom van veranderingen en vernieuwden hun clubgebouwen. Nou, we zijn hier vandaag in ieder geval om het clubschip wat wij gezamenlijk met alle verenigingen bekostigd en gebouwd hebben, van de binnenhaven naar de buitenhaven te vragen. We zijn inmiddels bij de sluis aanbeland en het is erg smal, kijk maar achter mij. Maar het gaat allemaal erg soepel. Hij lag een beetje scheef en zou de dakrand die zou tegen de sluiskant komen, maar zelfs dat hadden ze opgevuld dus. De vereniging die had het ook keurig voor elkaar. En daar gaan we. De sluis was een cruciaal punt, maar we zijn er perfect doorheen gekomen. Dus nu kunnen we zo in volle vaart de IJssel op. De Zandweerplas herbergt nog een watersportvereniging, Daventria, het domicilie van de roeiers. Ook daar werd gewerkt aan het clubhuis. Uitbreiding, modernisering en aanpassing van de voorzieningen. Het is wel hartstikke leuk hoor, om een clubhuis te werken. Het wordt echt je eigen huis, je eigen clubhuis. Een half jaar duurde de verbouwing en was het botenhuis gesloten. Geroeid werd er vanaf noodlocaties in Deventer en zelfs Almelo. Het is wel leuk om met elkaar de problemen die er zijn op te lossen. Dat is wel goed voor de teamspirit, om zo maar te zeggen. Maar we missen wel het verenigingsleven. Gaan we even koffie drinken? Take the shackles off my feet so I can dance. De gul hier is naar het noorden een heel stuk uitgebreid. Wij moesten verplaatsen. We zijn in 1976 op de vorige plaats terechtgekomen. En dus na 38 jaar gaan we nu hier naartoe. In the corner of my mind, just can't seem to find a reason to believe that you could break free. 'Cause you see, I have been there.
Lucille, jullie botenhuis, beste mensen, hartelijk gefeliciteerd. Daar is die. Het boothuis is geopend. Gefeliciteerd. In de zomer van 2014 was ook de nieuwe jachthaven volop in bedrijf. De stroomvoorziening is goed, het water is goed. Je hebt goede mogelijkheden om je afval kwijt te raken. En je kunt leuk even in het restaurantje eten. De havenmeester die is top. Everything that could go wrong, all went wrong in one time. So much pressure fell on me, I thought I was gonna lose my mind. Lord, I know. Toch zijn er nog wat meningsverschillen. Hier zijn alle stijgers teruggebracht door de aannemer helaas tot 75% van de lengte die we hadden besproken en afgesproken. En die 75%, dat wordt 15 meter, dat wordt 12 meter. Dit schip hiernaast ligt eigenlijk onveilig omdat het ver uitsteekt. En dat is een heel lang punt van discussie geweest. Het waterschap wil er niet in toegeven. Het kost ook een paar ton extra. Maar daarnaast is het een hele mooie haven geworden. Perfect, goede kwaliteit. Niet op alle punten uiteraard, maar we hebben nog een wensenlijstje over. Maar gewoon goede spullen die gewoon goed meegaan. May it be an evening star. Ook de bewoners van de televisiewoningen langs de Rembrandtkade, pal tegenover de jachthaven, waren ontevreden. En we gaan daarover praten met Gerda de Jong. Toen ik hier binnenkwam, keek ik niet meer naar het huis. Ik keek alleen maar naar de IJssel. Daar wil ik wonen, dacht ik. Ik had een mooi uitzicht, maar in plaats van een mooie uiterwaarde waar de koetjes liepen, ja, heb ik nu een parkeerplaats voor bijna 200 auto's voor de deur. En toen, ja, zijn we met de buren, met z'n zessen, zijn we in de pen geklommen, hebben we bezwaar gemaakt. Iedereen zei, komt wel goed, komt wel goed, er is plaats genoeg, tijd genoeg. Maar als wij dan dachten, nou, nu is er weer wat veranderd, kon het dan niet meer, want het was aanbesteed, het was kostenverhogend en elke keer liepen we met het hoofd tegen de muur. We werden gehoord door de gemeente, maar we werden nooit gehoord. Ik kwam 's morgens mijn bed uit en ik dacht, nou ga ik weg. Af en toe zit ik hier wel in de kamer te kijken en dan denk ik, oh, wat ben ik begonnen. Neem je wrok mee? Nee, beslist niet. Want in de verloop van de tijd hebben geloof ik 3 wethouders zich met het plan bemoeid. Dus als ik met wrok ga zitten, dan heb ik alleen mezelf maar. Heftig zeg? Ja. Ja, dat kun je wel zeggen. Maar dat roeien was ook heftig. Ja, in zo'n grote acht van Daventria, hè? Ja. En jij in zo'n sloep van de Vent Report. Nee, ik doe het al een jaar of 7 en het is gewoon heerlijk om je helemaal uit te leven. Het is op zich niet moeilijk, het is een simpele techniek en heerlijk met een groepje het water op. En dat bevalt me wel. Wauw, wat is dit te gek. Ik heb net zelf even mogen proberen en ik moet zeggen, het beviel me goed. Het is wel zwaar, maar ik denk dat ze er een nieuw lid bij hebben. Even mijn handen inspecteren op Lara, want ik heb het idee dat ze langzaam beginnen door te komen. Nog even oefenen dus. Wat is het leuke om zo'n stel mannen zo 's morgens vroeg in een boot op te jagen tot hun topprestatie? Nou, je hebt de touwtjes in handen, letterlijk en figuurlijk. En dat is natuurlijk erg leuk. Dat gebeurt natuurlijk niet elke dag. Ja, dat is altijd het begin van het weekend, feestroeien 's ochtends vroeg. Heerlijk. En het is mooi weer, geen wind. Het is ideale omstandigheden om lekker naar buiten te gaan.
nieuwe nevengeul in het kader van Ruimte voor de Rivier verlengde de Zandweertsplas met zo'n 1,5 kilometer. Natuurlijk wel nu dat stuk hierachter erbij gekregen. Ja. En dat geeft vooral voor mensen om het te leren, ik bedoel, een mooi beschut stuk water. Ja. Dus dat is wel extra. En je hebt dan ook bijna 1500 meter waar mensen dus gewoon kunnen roeien voordat ze de rivier opgaan. Want je moet echt eerst je examens halen, wil je de rivier opgaan. Want die rivier, je moet wel weten wat je doet. Met stromen, met golven, met scheepvaart. Heaven knows no frontier. And I've seen heaven in your eyes. Wat is er nou zo leuk aan sloeproeien? Het groepsgevoel dat je samen je best moet doen om vooruit te komen. En je moet heel erg goed op elkaar letten, want je moet op één tempo roeien, gelijk met elkaar. Als dat samen lukt en het gaat goed, het gaat snel, dan geeft het ook voldoening. Nu maak ik jullie zo mee, hè, een paar uur, en ik heb het idee dat het een hartstikke gezellige club is. Klopt dat? Dat klopt, ja. Dat klopt. Ja, kom straks weer een biertje drinken met z'n allen, dat is heel gezellig. Niet alleen bootjes, maar ook badgasten weten de Zandweerplas goed te vinden. Leuk recreatiegebied. Kom je hier zelf regelmatig? Ja, maar dan neem ik meestal zo'n barbecue mee en een paar stukken vlees. En dan gaan we hier een beetje barbecuen, een wijntje drinken. Ik vind de IJssel mooier geworden. Ik vind de IJssel, ben ik sowieso al verliefd op. Als ik van mijn werk terugkom, dan ga ik eigenlijk altijd wel even aan die IJssel zitten. Even een soort reset, dat je gewoon even tot rust komt. En nou is er gewoon meer mogelijkheid. Zoals dit ook. Dit is groter geworden. Ik vind die haven mooier. Ja, het is gewoon mooier. And I've seen